pa. Ma? Ik was ziek. Waar malen blij. Was al lekker groot achterplaatsen daar, hè? Was ik recht, pa? Recht. Want ik kan zien, maar een paar die achterplaatsen zo maar samengebrengt. Waarom gestak? En ik kan mijn pa 100% met mijn pa laten afkomen. Als al die panel bieden, zie anders zal hij niet lood daar gaan. Ha? Maar luister net naar die klok, Wie? Waar gaat je op je balen? Ha? Maar die gaat van kabij, want gaat ik het en dan gaat voor vrij. En denk je sowieso niet, man. Dankie, ik kan mijn stop. Ik en de kwijt zo mensen op panel bieden. Hij kan pa en ma, ze gaat een convertible maken, alright? Jij is ongestokt. Dat is een kamertje zo. Zij van mij gaat doen en hij is een punt. Ha? Kijk voor jou, jij van mij gedoen dan wel. Ik heb Papa, het jij tegen Wacht. Ik ga klaar in onze kant. Ik ga klaar voor even als je voert. Wat is het? Wat maak jy so hier buitekant? Hy vernik my met 'n ander vroukie, ma. Ai, wat dan? Ja, ma. Sy vernik my met 'n ander man. Dan maak jy buitekant. Man, kom, gat in jy. Ek gat nie, ma. So dit Jy wil allemaal. Ja, kom op.